Hoi allemaal, en vandaag zijn we op het Tropisch Oostfestival in het Oosterpark. En ik ben wel benieuwd, doen mensen hier ook botox en fillers? Want steeds meer jongeren doen dat. Lekker dansen. Een Fortnite dansje. Steeds meer jongeren doen botox en fillers. Wat vind je daarvan? Echt? Best wel kut. Zonde. Gewoon dat jonge meiden op hun 20 zal daarmee beginnen. Gewoon niet nodig. Komt door Instagram en al die social media, denk ik. Nou, ik denk dat je gewoon moet doen wat je met je lichaam wat je wil doen. Met je lichaam. Ken je dit? Boos? Ik heb wel Boos van Tim Hofman. Ja, nee. Maar wij geven lessen, fietslessen, Nederlandse lessen. We doen van alles in dit centrum bij de Wieboudstraat in de buurt. Wat gaaf! Wat gaaf! Wat vind je van botox en fillers? Oh, hou ik niet zo van. Zou je dat nooit doen? Nee. En zou jij dat ooit doen? Nou, misschien over een paar jaar als ik denk, waarom niet? Wat zou je dan willen doen? Nou, als ik echt heel heftige rimpels zou hebben, ja, waarom niet? Je hebt allemaal kwaliteiten. En weet je, mooie mens kan hartstikke lelijk zijn. En een, iemand die er niet zo goed uitziet, kan hartstikke mooi worden door een heel mooi karakter. Oké. Okay. Maar zou jij het ooit doen? Nu niet, maar ik zeg nooit nooit. En wat zou je dan willen doen? Nou, misschien als ik ouder word of zo, als ik heel veel rimpels heb. Ja, ik vind het echt zonde. Stel, het gaat verkeerd. Het kan bij iedereen verkeerd vallen. En dan zit je met een hele grote bovenlip. Het kan wel heel lelijk worden. Ik heb het idee dat jij het nog wel een neiging hebt om het eigenlijk nog wel te doen. Ik vind dat mensen het echt lekker zelf moeten weten. Maar je ziet inderdaad wel eens van die meiden die dan echt die filler hier hebben. En dan denk ik wel, ja meid, misschien had je iets meer kunnen betalen voor een goeie die het echt in je lip had gezet. Dat vind ik dan wel echt zonde. Yo lieve mensen, dank jullie wel voor het kijken. Abonneer, like. Doe wat je leuk vindt en dan zie ik jullie de volgende keer. Ik ga nog even een duik in het water nemen, want het is nog heerlijk weer buiten. En zie ik jullie de volgende keer. Later!